Goed, dames en heren. Welkom bij onze Shiur Pirkei Avot. Wat we vandaag gaan doen is, gaan eigenlijk... eerst gaan we iedereen vragen zich te muten. Dat heb ik inmiddels voor jullie gedaan. En wat we vandaag gaan doen is Mishnah, hoofdstuk 5, Mishnah 9. Gaan we vandaag afronden. Zoals we in de eerdere shiurim ook hebben aangegeven, eigenlijk is het een combinatie van 8 en 9. Voor degenen die vandaag voor het eerst aanschuiven, we behandelen het op zo'n manier dat dat geen probleem moet zijn. Even de tekst nog een keer naar voren halen. De vettekst naar voren halen. Hoe ging dat ook weer? Dat ging niet goed volgens mij. Nog een keer proberen. Ja, nu gaat het beter volgens mij. Als het goed is, kunt u nu een tekst zien. En in deze Mishnah, gecombineerd met de Mishnah 8, die we dus al eerder hebben behandeld, is dus een vervolg waar de Mishnah ons vertelt van bepaalde gevolgen, consequenties van het niet volgen van de regels zoals Hashem, God, had voor ons heeft voorgeschreven in de Torah. En zoals we eerdere weken hebben toegelicht, maar voor degene die vandaag voor het eerst aanschuiven. En opnieuw een verzoek om iedereen zijn microfoontje alsjeblieft uit te zetten. Want ik hoor geluid. Dat, hoewel sommige van de punten die in de Mishnah genoemd worden misschien wel heftig klinken, maar dat we dit moeten zien in het idee, net zoals er regels zijn, fysieke regels, een systeem wat de wereld heeft geschapen, hoe de wereld in elkaar zit, hoe de natuur in elkaar zit. En het, als we dan iets doen, maar een voorbeeld te noemen, als iemand op een hoge verdieping uit het raam stapt, ja, dan is een automatisch gevolg dat hij omlaag valt. Zo zit dat in de natuur. En dat kan je niet tegenhouden. Dat is een automatisch gevolg. Zo is ook het spirituele make-up van de wereld zit zo in elkaar dat bepaalde dingen, als we die volgen zoals het hoort, dat dat dus ook spiritueel een invloed heeft. En als we het niet volgen, dat dat omgekeerde kan zijn. En alleen daar ligt dan de link ook, dat God zegt ook datgene wat fysiek is, en regels die wij het menselijke oog zien als het natuurproces, maar ook daar zit een spirituele achtergrond achter. Daar zit ook iets spiritueels in wat dat in stand houdt. En als we daar dus niet op de juiste manier mee omgaan, dat dat gevolgen kan hebben. Goed, we hebben er eerder uitgebreider bij stilgestaan, maar dit even als algemeen. Dan gaan we deze Mishnah doorlezen. We hebben het eerste deel vorige week behandeld en we zijn nu eigenlijk bij deel 2, maar we zullen de hele Mishnah even doorlezen. En ja. En dan zullen we vandaag gelijk naar de Nederlandse tekst gaan. Wild gedierte komt over de wereld wegens nodeloze eden en wegens ontwijding van Gods naam. Ballingschap komt over de wereld. En dat is het deel waar we vandaag bij stil gaan staan. Ballingschap komt over de wereld wegens afgodendienst, bloedschande, en moet ik toevoegen overspel, moord, en tot slot het niet braak laten liggen van het land. Ja, doelen we op Shemitah, het zevende jaar, dat het land niet bewerkt wordt te bewerkt moet worden. Gaan we verder en zegt de Mishnah, op 4 tijdstippen breidt zich de sterfte uit. Dus als er al sterfte is, voor welke reden dan ook, dan breidt het zich dat verder uit in het 4e jaar, in het 7e jaar. En in het op 7e volgend jaar en na afloop van het loofhuttenfeest van elk jaar. Zoals we hier hebben over jaren, dan bedoelen ze een cyclus van 7 jaren. En zoals we eerder hebben toegelicht, dan bedoelen we niet alleen
dat het zes jaren werken van het land en het zevende jaar is Shemita, mag het land niet bewerkt worden. Maar we bedoelen ook het systeem van de eerste zes jaar, dat er een systeem is dat er Maaser een tiende afgestaan moet worden. Maar er zijn verschillende regels. Aan wie welk jaar? Aan de armen, aan de Levi, of het zelf brengen naar Jeruzalem en het daar de vruchten eten. En dat is dat systeem waar de Mishnah hier dus op doelt. En dat gaat de Mishnah dus nu uitleggen. In het vierde. Dus waarom zal dan de sterfte nog intensiveren? Eventueel. Het gevolg zal zijn wegens het nalaten van de afdracht van de tiende voor de armen. Wat in het derde jaar had moeten gebeuren. Dus als het hele derde jaar voorbij is, maar heeft dat nog steeds niet gedaan, dan zal men het gevolg in het vierde jaar ondervinden. In het zevende, wegens het nalaten van de afdracht van de tiende, wat in het zesde jaar had moeten gebeuren. Opnieuw aan de armen, want de armen krijgen dus extra in jaar drie en jaar zes. Dus het gevolg ondervindt men in jaar vier en jaar zeven. In het jaar na het zevende zal er eventueel dus extra sterfte zijn, wegens de vruchten van het zevende jaar. Dat wil zeggen, de vruchten die in het zevende jaar op het veld hadden moeten blijven liggen, laten liggen voor de armen. Als men dat niet heeft gedaan, dan is het gevolg dan in dat zevende jaar. Als men dat niet doet. Na afloop, even kijken, ben ik hier net iets wat kwijt. In het jaar na het zevende, wegens de vruchten van het zevende jaar. Tot slot. Dus ik moet me corrigeren, niet in het zevende, maar het jaar na het zevende jaar. Dus als dat voorbij is. Na afloop van het loofhuttenfeest, wegens het achterhouden van de armengaven. En dat doen we in het algemeen. Dus ieder jaar dat als eenmaal Sukkot voorbij is. En feest, wat ook te maken heeft met het binnenbrengen van de oogst. En dan zijn dus de extra giften die aan de armen gegeven worden, staan dan dus centraal. En als dat dus niet gebeurd is, ook dan is dat dan het gevolg dat er extra sterfte zal plaatsvinden. Goed. Het is ontzettend lastig nog steeds om tegen een papier te praten. Dus ik heb de share screen nu weggedaan. En dan hoop ik nu ook even oogcontact te kunnen maken. Vandaag gaan we vanaf het deel bespreken waar de Mishnah zegt Galut ba'a la'olam al-ofdei avodazara wal-gilui arayot wal-shfichut damim wal-hashmatat ha'aretz. Wat de Mishnah had gezegd, is de vertaling ballingschap komt over de wereld wegens afgodendienst, gilui arayot, overspel, bloedschande, moord en het niet braak laten liggen van het land in het zevende jaar. Als ik dit wil behandelen, gaan we eerst even dit stukje in tweeën splitsen. En we zullen eerst stilstaan bij die drie overtredingen van afgodendienen, overspel en moord. En dat Shemitah, dat zevende jaar, dat zullen we iets later behandelen. Zoals we ook in de afgelopen shiurim, toen we dit onderwerp hebben, of het eerdere deel van het onderwerp hebben behandeld, hebben uitgelegd, of toegelicht, dat we zullen de Mishnayot zo behandelen, dat zowel waar het verband gelegd kan worden tussen de betreffende overtreding en de betreffende, het betreffende gevolg, consequentie. En ook sommige punten zullen we los daarvan behandelen. Gewoon, wat is nou het belang? Wat is nou zo bijzonder aan deze mitzvah? En waarom is een bepaalde overtreding nou juist zo kwalijk? Neemt natuurlijk niet weg dat we al eerder, in de eerdere hoofdstukken, als Perkei Avot duidelijk stelt, dat we op zich geen onderscheid mogen maken. Dat iedere mitzvah we net zo serieus moeten nemen en iedere overtreding net zo serieus moeten nemen. En daar stond ze enatan, yodea matan scharan shal mitzvot. Wij weten niet de beloning, de consequentie, weten de betekenis niet daarvan. Het neemt niet weg dat er sommigen duidelijk, de geleerden aangeven, dat er een verband kan liggen tussen een overtreding en een consequentie. En dus als we dan iets zien wat niet gaat zoals zou moeten, dat we weten, nou dan zal men daar de extra focus op moeten leggen, daar extra aandacht kunnen moeten geven. Goed, op deze drie
punten wil ik een aantal verklaringen hier behandelen die aangeven waarom deze drie punten hier worden genoemd als het gevolg zou kunnen hebben de galoot, de ballingschap. God zegt als het ware, of letterlijk is het zo dat het land, de wereld is door God geschapen. En dan in het bijzonder het land Israël. En wat God dus zegt, ik zal dat, geef ik aan het Am Yisrael, aan het Joods volk. Dus het is speciaal aan ons geschonken. En daar komen bepaalde voorwaarden zijn eraan verbonden. En als we aan die voorwaarden, dat wil zeggen dat de regels zoals God dat van ons verwacht volgen, dat we dan ook de zegen zullen hebben om dat in alle rust in dat land te kunnen en mogen leven. Eén ogenblikje. Daar ben ik weer. En deze drie punten die hier genoemd worden, dat zijn kernpunten van hoe God eigenlijk zegt wat hij van ons, van de mens, verwacht, hoe we eigenlijk in elkaar moeten zitten. En dus daarmee ook hoe wij als Joods persoon naar het leven moeten kijken. En dan zijn het eigenlijk drie verschillende categorieën. Eén is de verantwoordelijkheid die de mens heeft naar God, richting God. Een ander is eigenlijk de verantwoordelijkheid naar zichzelf. En een derde is de verantwoordelijkheid en hoe men zich gedraagt naar de ander. Dus de band tussen mens en God. De verantwoordelijkheid naar zichzelf, dat zullen we zo meteen toelichten. En als derde punt naar de medemens. En als we nou deze drie punten nemen, dan beginnen we dus op volgorde van de Mishnah. En het eerste punt was afgoderij. Dus afgoderij is letterlijk dat iemand God niet erkent en afgoden dient. En dus daarmee schaadt de band tussen mens en God. Naar zichzelf toe, het tweede punt, dat wil zeggen zichzelf zuiver en heilig te proberen te zijn en te blijven met de neshomme die we gekregen hebben van God. Als de mens echter in de overtreding begaat van overspel, dat raakt de persoon wie hij is. Het raakt ten diepste zijn zuiverheid. En dan als derde punt is duidelijk, vanzelfsprekend, het ultieme, hoe de mens de relatie met de medemens schaadt, is als de persoon moord pleegt. Dus ook letterlijk een ander het leven heeft ontnomen. Dan is eigenlijk het totale beeld van hoe de mens zou moeten zijn naar God, wie hij zelf is, naar de medemens, wordt door deze drie, ieder van deze drie overtredingen is één stap daarin. Thank you. Mogen het daarom mij heen op Melech Aulam, Shakon, hier, Bidwo. En uiteraard geldt dit niet alleen voor Am Yisrael, voor het Joods volk, maar wij als speciaal in het Eretz HaKodesh, in het Joods land wonende, wat Hashem ons speciaal voor ons heeft bepaald, dat komt dus met die extra verantwoordelijkheid. En vandaar dus dat de Mishnah zegt, als we daar niet aan voldoen, God bewaren, en een van deze drie grote overtredingen, deze overtredingen het gevolg kan hebben, dus dat we dat extra kedusha, die extra heiligheid van het land, niet meer verdienen. Nog een verder punt daarin. Als we daar ook iets dichterbij willen brengen of iets concreter willen uitleggen waarom dat galoot ballingschap met zich meebrengt, kunnen we ook een directe verband
leggen. Ballingschap betekent dat men is ergens, men woont ergens en men is gedwongen om te verplaatsen. Men is verdwongen, gedwongen, men wordt gedwongen om ergens anders naartoe te gaan. Naar een plaats waar we niet willen zijn. Deze drie overtredingen, ieder daarvan heeft iets dergelijks plaatsgevonden. Men heeft iets verplaatst op een verkeerde manier. Men heeft iets weggenomen van de plaats waar het zou moeten zijn. Op een wijze dat niet bedoeld was. En het gevolg dat we dat zelf dan zullen ondervinden. Gaan we opnieuw deze drie overtredingen behandelen. Wat gebeurt er als iemand afgoden dient, God bewaar? God zegt als het ware dat hij zich bevindt bij ieder. God is aanwezig. Zien we dat niet in de fysieke vorm? Maar God is er. Maar op het moment dat iemand, God bewaar, afgoden dient, dan stuurt hij God als het ware weg. Dat wil zeggen dat ze niet meer erkent de eenheid van God, niet meer God erkent als schepper, maar iets anders aanbidt. Dus God als het ware opzij heeft geschoven. Weggenomen van, ik zeg als het ware, want God is overal. We kunnen God natuurlijk niet doen laten verdwijnen. Maar toch, God zegt ik wil daar niet zijn, dus het is ook minder als het ware aanwezig. Het gevolg, de galoet, dat ons de plek ontnomen zal worden van waar we willen zijn. Overspel. De gevolgen, los van de morele overtreding en de letterlijke avera, dus het verbod wat de Torah oplegt, heeft het ook praktische consequenties. Dat daardoor vaak het geval is dat er iets ontstaat waardoor de persoon waarmee het heeft plaatsgevonden niet meer in de relatie waar de persoon was, zal blijven. Het gevolg dat deze persoon dus weggaat van de plaats waar de persoon was naar een andere plaats. Naar een andere woning. Dus men heeft iemand de plaats als het ware verschoven. Ook hier het gevolg. De galoet. Dat de mens van zijn plaats zal worden weggenomen. En het derde punt. Moord. Heeft men fysiek iemand niet alleen geografisch, maar volledig vanuit het leven ontnomen. En dus vanuit de aarde hier zijn bestaan doen verdwijnen, laten verdwijnen. Consequentie, de galoet, dat de persoon dus ook de plaats waar hij was in ballingschap zou moeten gaan. Dan moeten we wel een kanttekening plaatsen. Dit wil niet zeggen dat dat het is. Als iemand God bewaard moord heeft gepleegd. Nou, en dan inderdaad blijkt dat er opeens de persoon wordt verbannen uit zijn plek. Dat hij daarmee hij vergeven is van datgene wat hij heeft gepleegd. Staat daar los van. Dat is tussen mens, dat is dat God besluit wat de verdere consequenties zijn. En hoe iemand wel of niet, of in welke fase iemand vergeven kan worden. Maar er kan een directe consequentie, kan dit zijn. Dat wil niet zeggen dat dit uitsluitend is. Kunnen we nog een andere verklaring daaraan toevoegen? Afgoderij raakt, is een gevolg, of het raakt het intellectuele van de persoon. Als je er logisch over nadenkt, moet er een schepper zijn. Als we er logisch over nadenken, dan heeft de schepper de wereld niet zomaar achtergelaten, van een wereld gemaakt en dan zegt, nou, en nou staan jullie en ik trek me terug. Zeggen dat wel logisch, natuurlijk kunnen we daar lang over spreken en dan kunnen we veel over leren, maar ik noem het even, want in het kader van deze show is het even kort. Maar op zich kunnen we dat vanuit logica behandelen. Dan zien we ook
dat velen door middel van het bestuderen van de natuur de weg naar God hebben gevonden. Beginnende bij aartsvader Abraham, als een jongetje van 3, dat op zoek was, er moet een schepper zijn, er moet iets zijn, een kracht, een macht. En het was uiteindelijk door het aanschouwen van de natuur dat hij tot de conclusie was dat de schepper moet iets zijn wat hoger, wat groter, wat machtiger is dan al datgene wat wij kunnen waarnemen, dan datgene wat zich in de natuur plaatsvindt. Dus het is een door ons intellectuele vermogen, als het goed is, komen we tot de erkenning van een schepper. Dit staat los van het begrip geloof. Want geloof betekent nog meer dan dat, dat we geloven. En dat ook die dingen die we niet kunnen begrijpen, dat we geloven dat dat ook een reden heeft en ook een betekenis heeft. Dus ik behandel dat even apart. En als iemand dan God bewaar overgaat tot afgoderij, betekent eigenlijk dat het zijn intellectuele vermogen schaadt. Dat er iets, het verkeerde redenering in zijn hoofd, om tot zoiets over te gaan, om tot iets dat door mensen geschapen is, om dat aan te bidden. Of al zou het afgoderij zijn, zoals Maimonides Rambam beschrijft, hoe dat in de eerdere generaties was, dat men de zon of de maan ging aanbidden. Dan is het dan wel niet door mens geschapen, maar het is nog steeds een schepping, een onderdeel van de natuur. En om dat aan te bidden, dat is totaal onlogisch. Dus als iemand een overtreding gaat van afgoderij, dat wil zeggen dat hij zijn intellectuele vermogen schaadt. Dus de zuiverheid die dat zou zijn vanuit Jodendom, dat geschaad is. Beschadigd is. Als iemand zich immoreel gedraagt, op zo'n wijze dat hij zelfs overgaat tot overspel, dan heeft dat, kijk, de lust, verlangen zit in het hart. En dat heeft dan dus zijn hart, als het ware, beschadigd. Een gevolg van het niet zuiver zijn, het niet de juiste manier om weten te gaan met gevoelens in het hart. Dus we hebben het intellectuele en het hart, de gevoelens. Als iemand moord pleegt, God bewaar, dan is dat zijn volledige fysieke kracht die eraan verbonden is. Dus een hele fysieke bestaan, als het ware, wat dit heeft gepleegd. En dus eigenlijk kunnen we zeggen, dat is dus een totaliteit van de mens. We denken en we voelen, intellectueel en emoties. En dan is er de actie, in de breedste zin van het woord, dat hij dat zich totaal, want om iemand te doden, dat is niet zomaar iets, mag ik ervan uitgaan. Mensen die dat gedaan hebben, nou, ik kom wel mijn andere werk dit soort mensen tegen, maar dat is een ander verhaal. Maar goed, hoe dan ook. Het is zijn volledige fysieke kracht is daarin, ligt daarin. Een ogenblikje. Ik zie hier een vraag op de chat, maar als je bedenkt dat alle volkeren in de schepper geloven, alleen die een andere naam geven. Ik denk dat ik de vraag begrepen heb, maar dat we dat vanuit het Jodendom niet zo zien. Het is niet zomaar een andere naam geven. Als we het hebben in het Jodendom komen we tegen dat inderdaad dat God meerdere namen heeft. Dat is afhankelijk van welke eigenschap van God. Meer de strengere kant of de barmhartige kant. Maar als we alles wat buiten het dienen is van God als één en enige schepper, Dan is het niet meer dienen van God. Dan is dat afgoderij. Dat is niet zomaar een andere naam geven. Dat is in andere kracht of macht geloven. En dan is het niet het Jodendom. Tenminste, als ik de vraag goed begrepen heb, dan hoop ik dat ik het op deze manier, dat dit het antwoord is.
En nog een stapje verder. En toch nog een ik zal toch allemaal toelichten. We hebben dus van alle drie punten hebben behandeld. Toch zou je misschien de vraag kunnen stellen, wat is dan het verband met de galoot? We hebben eerder al een stukje verband gelegd, maar toch is dat niet misschien heel zwaar dat iemand dus, ja, voor de rest van zijn leven in ballingschap en niet meer in het Eretz Yisrael, in het beloofde land, zou kunnen leven. Kan God misschien eens een oogje dicht doen? Er zijn toch ook andere positieve kanten aan de mens? Dat is een mooie verklaring van de Maggid van Kelm. Rabbi Moshe Yitzchak ben Noach. Zo werd hij genoemd, was zijn naam. Leefde van 1828 tot 1900. Maggid was een titel, letterlijk betekent dat verteller. En vroeger was het zo dat er waren vaak mensen die hadden niet een vaste plek, maar die reisden rond. Gingen dan naar verschillende keilot. Gingen daar naartoe verschillende gemeenschappen om daar een poosje te zijn en daar te onderwijzen, toespraken te geven. En daar werd men voor betaald. Dat was een manier van inkomen. Dus dat was een verteller. Iemand ging langs. Vandaag is dat veranderd. Vandaag is dat via Zoom. De Maggid blijft op zijn eigen plek zitten en de mensen schakelen in en op die manier komen ze daaruit. En komen ze bij de informatie. Goed. De Maggid van Kelm die geeft een mooi parabel en die zegt, kan het met volgende vergelijken. Zegt, er was eens in een kleine stad daar was de gewoonte dat wanneer er een bruiloft plaatsvond, dat de hele stad werd uitgenodigd. Iedereen. Niemand was uitgesloten. Maar de gasten werden in drie categorieën, drie groepen gedeeld. Er waren de superrijke personen. Die waren in één groep. Dan had je het gewone publiek. Een tweede groep. En de derde waren de arme mensen. Nou was het zo dat ieder had dan ook het menu verschilde. Voor de rijke groep, daar werd speciaal duif werd geserveerd. Schijnbaar is dat heel erg, daar moet je hele speciale smaak voor hebben. Met champagne. Dus dat is schijnbaar, ik heb het niet eerder gehoord dat dat zo bijzonder zou zijn, maar dat lees ik hier dus, schijnbaar is dat zo. Dan heb je de middelste groep, kreeg een stuk vlees met rode wijn. En voor de armen werd haring en bier geserveerd. Nou, dat was het menu. Nou was er één persoon, een zekere Jankel. En Jankel op een of andere manier, weet niet hoe het gebeurd is, hij is plots rijk geworden. Jarenlang was hij erg arm, maar de laatste maanden, zijn mazzel kwam ten goede en hij is rijk geworden. Goed, Jankel gaat ook naar de gasten, hij gaat ook naar de bruiloft. Nou, en die wordt naar voren gebracht, want ja, inmiddels is dat een rijke persoon in de stad, dus die komt bij de rijke mensen zitten. En dan zit hij er bij de maaltijd en hij krijgt dat duif met champagne. Hij ruikt, nou, hij vindt er maar niks. Hij durft het niet eens aan te raken. Die niet eerder gegeten. Champagne, dat trekt hem ook niet. En hij zit en ja, op een gegeven moment heeft hij wel, hij heeft zijn maagje rammeld, hij heeft wel trek. En op een gegeven moment staat hij op en hij gaat naar de plek waar de armen zich bevinden. Pakt haring, bier. En neemt het mee naar zijn plek. En hij begint het lekker te eten. Goed. Terwijl hij aan het eten zit, komt de vader van de bruid komt naar hem toe. Fluistert hem in de oren, zegt. Hij zegt, Jankel, sinds je rijk bent geworden, dacht ik dat je het bijzonder vindt om hier met de aristocraten, met de nobelen, met de rijke mensen te zitten.
En dat je ook onze manier van eten, dat je dat ook zal waarderen. Maar als je per se, net zoals die arme, haring en bier wil nemen, vind ik het best, vind ik goed. Maar neem je spulletjes dan en ga dan alsjeblieft daar zitten. Alsjeblieft niet ons, beschaam ons niet. Wat zegt de Margriet van Kelm? De Margriet van Kelm die legt uit en die zegt, God zegt, ik heb Eretz Yisrael, ik heb het heilige land. Eretz HaKodesh. Zo wordt het genoemd, niet vergeten. Soms wordt dat vergeten tegenwoordig. Dat is de oorsprong, het is Eretz HaKodesh. Het heilige land. Als het ware voor de aristocraten, voor de rijken. Hetgene wat daar geserveerd wordt, dat is op hoog niveau. Als iemand ervoor kiest, en die keuze is al verkeerd, om een ander niveau voedsel als het ware te nemen, ja, dan hoor je hier niet thuis, zegt Hashem. Dan wil ik dat in deze omgeving, dan heeft dat zijn plaats niet. Als je daarvoor kiest, ga dan naar die plek toe, waar dat wel gebruikelijk is. En zo, opvolgend op de uitleg van de Margriet van Kelm, die zegt, en citeert dan uit de Midrash, en God zegt, oké, ik heb jullie juist hier gebracht om het land heilig te maken, te leven volgens de regels. Maar als je per se toch afgoden wil gaan dienen, zijn andere volkeren, andere plaatsen in de wereld waar dat gebeurt. Dan kan ik jullie daar naartoe brengen. En als jullie, zegt God dan, op zo'n manier moreel verderfelijk willen leven en overspel plegen. Er zijn andere landen in de wereld waar dat gebeurt. Kan ik jullie daar naartoe brengen? En als moord hetgene is wat de mensen willen doen, zegt de Midrash, dan kan ik jullie ook naar Rome brengen. Daar gaan mensen in een stadion gaan ze naar elkaar kijken hoe een de ander vermoordt. Dat is de plek waar je dan thuis hoort. Dus wil je per se wijn en wil je per se haring en bier, dus wil je per se iets van een lager niveau, of in dit geval eigenlijk van een verkeerd niveau, iets wat helemaal fout is, ga dan naar die plek toe. Maar niet in deze heilige, zuivere plek die ik speciaal heb gecreëerd, zegt God, als het ware heb gecreëerd, voor een zuivere en een speciale manier van leven. Als we verder daarbij stilstaan, bij dat land. Nog een blikje. Even een tekst vinden in de Chumash. Als we dan ook leven zoals God had van ons verwacht, dat het land een heilig land is, en een amkadosh en een heilig volk, dan heeft dat ook verder het gevolg dat Hashem zegt dat als we dat doen, dat ook de volkeren om ons heen dat zullen zien, zullen ervaren en dat het ook invloed zal hebben op hen. En als we dan even afstappen van deze drie overtredingen, dan gaan we nu naar de positieve manier. Hoe we dat positief kunnen uitstralen. En ze op zo'n manier uitstralen dat in plaats van in de ballingschap het tegendeel, dus dat die landen eromheen niet ons land zullen binnenkomen om ons in ballingschap te nemen. Maar in tegendeel dat ze ontzag zullen hebben en angst zullen hebben van de inwoners van het land. Dan zegt de pasuk, Vera'u kol amei ha'aretz, kishem Hashem nikra alecha v'yar'u mimeka. Dan zullen alle volkeren op aarde zien dat de naam van de eeuwige over je is uitgeroepen
En ze zullen ontzag voor je hebben. Parashat Ki Tavo. Dus alle volkeren van de aarde zullen zien en ze zullen ontzag voor je hebben. En nog een blikje. Niemand wil naar binnen. Maar die is net helaas weer... Misschien zag ik het te laat en is niet blijven wachten. Dat is jammer. Zegt de... Rabbi Eliezer. Die zegt... Hoe zullen ze dat zien? Wat zullen ze zien en ontzag hebben? Zegt Rabbi Eliezer, dat is de tefillin op het hoofd. Dus de tefillin, de gebedsriemen, die heren dragen vanaf bar mitzwa. Als we die op het hoofd hebben, dan zullen ze ontzag voor ons hebben. Nou, misschien de vraag aan onze deelnemers. Wat zou hier de betekenis van kunnen zijn? Tefillin op het hoofd. En misschien nog meer dan dat. De vraag. Zoals we allemaal weten, tefillin is tweedelig. We hebben tefillin op de arm. En we hebben tefillin op het hoofd. En Rabbi Eliezer zegt dat de pasuk die zegt dat ze zullen het zien. Ze zullen dan ontzag voor ons hebben. Ze zullen ons dus niet komen lastigvallen. Wat zou de reden kunnen zijn... Wat zou de betekenis kunnen zijn dat het niet tefillin zomaar is, maar tefillin van het hoofd? Wat voor verband zou daar kunnen zijn? Is er iemand die een poging durft te wagen? Niet? Verbinding maken tussen hoofd en hart. Misschien? Even kijken hoor. Kijk, scherm van wie aan het praten is. Ja, ben ik. Ja? Omdat aan de linkerhand wordt het, arm wordt het gedragen, dicht bij hart. Dus misschien verbinding maken tussen ons denken en ons hart. Dat is inderdaad de betekenis van tefillin in het algemeen. Dat heet Shibut Halev V'Hamoach. Misschien is het goed om dat even toe te leggen en dan de vraag opnieuw te stellen. Shibut Halev V'Hamoach betekent dat we zowel ons hart als ons intellectuele vermogen, als het ware, aan God overdragen. Want hoe functioneert de mens? Het is een combinatie van intellect en gevoel. Hoe we uiteindelijk tot onze beslissingen komen. En dat is de bedoeling dan van tefillin, dat we dat in dienst van God stellen, dus volgens de regels van God dat uitvoeren. Dat klopt. Maar mijn vraag is bedoeld, waarom is het uitsluitend tefillin van het hoofd en niet van de tefillin op de arm, die aan het hart, naast het hart zit? Waarom is dat juist hetgene wat ontzag van de volkeren om ons heen zal brengen? Misschien omdat het het hoofd moet zegevieren over het gevoel in die situatie. Omdat als je alleen je gevoel achterna gaat, dat je dan juist tot de verkeerde dingen kunt komen. Wat je zegt klopt, maar ik heb dit niet gezien als het antwoord op de vraag. Maar dat inderdaad dat de bedoeling is van dat het de moach shalit al halef, zoals de uitdrukking is, dat het moach, het intellectuele vermogen, moet controle hebben over het hart. Dat is inderdaad waar. En nou, dat is een mooie gedachte. Ik zal... Ja? De moach inderdaad, maar het komt door datgene wat er staat in die riem van het hoofd. Die scriptie die erin zit. Ja, maar dan kom je bij hetzelfde, Lior. Want in Tefillin Shalyat, hoofd en hand, zitten dezelfde tekst in. Het enige verschil is dat in het Tefillin Shalyat is het in één perkament, in één rol. In Tefillin Shal Rosh, daar zie je dus vier kleine huisjes, zeg maar, kan je aan de buitenkant herkennen. Omdat er vier teksten in vier aparte perkamentjes zitten, maar het zijn wel dezelfde teksten. Okay. Goed. Dank voor jullie bijdrage. Maar het verschil is, wat wordt uitgelegd is, als we iets echt doen en geloven, moet het overtuigend zijn. Moeten we het uitstralen. De tefillin op de arm, kijk, wat we net is bijgedragen door jullie, is dat klopt allemaal, dat is de betekenis van de tefillin. Maar dan is het nog voor mezelf. Ik kan theoretisch, en sommige mensen doen dat ook, leggen het tefillin op de arm en daarna dekken ze het af. De shirt
Of als je niet te groot het filine hebt, is het lastig. Maar als het wat kleinere vorm is, kan je daarna je shirt of je trui eroverheen doen. Niemand ziet het. Dus je kan het als het ware verborgen doen. Het filine op het hoofd kan je niet verborgen doen. Het filine op het hoofd is per definitie iets op het hoofd. Het is zichtbaar helemaal bovenop het lichaam. Hoe klein je ook bent, maar het is zichtbaar. En als het gaat om dus het ontzag, en als we de kedusha, de heiligheid in het land willen, dat het daar leeft, dat het daar is, is het niet voldoende dat we het privé als het ware voor onszelf doen. Het moet zichtbaar zijn, het moet uitstralen. En dat, daarom is het Tfilinsje Berosh, wat zichtbaar is, ligt de nadruk, dit neemt niet weg, dat het is één gehele mitzwa. Je kan niet alleen Tfilin op je hoofd leggen, heb je de mitzwa niet gedaan. De mitzwa is allebei. Maar waarom? Rabbi Eliezer zegt dat de God, Hashem, zegt in de Torah, dat ze zullen ontzag voor je hebben. En het doelt op iets specifieks, omdat het Tfilinsje Berosh is, dat is de uitleg. En dus, dat wil dus ook zeggen dat we het uitstralen, je straalt iets uit als je het doet vanuit overtuiging, je straalt het uit als je de trots in de positieve zin trots bijvoelt. Misschien ook interessant om hier even toe te lichten, dat velen van ons, inclusief ikzelf, zijn daar te jong voor om dat te herinneren uit die tijd, en sommigen misschien wel, is aan de Zesdaagse Oorlog, wat toen natuurlijk sommigen van jullie zullen dat wel herinneren, dat het een hele angstige tijd was natuurlijk voor Israël, wat er toen zou gebeuren. En het is in die periode dat, wat vandaag iedereen kent dat, dat als je in Eretz Israël en Israël, of ook in het buitenland, of in Nederland kennen we dat ook, dat als je op verschillende plaatsen bent, dat je daar een miftzat tefillin, een stand hebt waar mensen vragen of je tefillin wil leggen aan de heren, uiteraard. En mensen daar de gelegenheid geven, uiteraard zonder dwang, maar wel de mogelijkheid daartoe bieden. Dat is begonnen in die periode. Dat heeft de Lubavitcher Rebbe toen ingevoerd, heeft zijn chassidim toen gevraagd om in eerste instantie naar de Gayalim van Tzahal, dus naar de soldaten te gaan, degene die nog geen tefillin leggen, om tefillin met ze te leggen. En overal in het land. De tefillin stand die iedereen vandaag kent bij de Kotel, waar dagelijks honderden of misschien wel meer mensen tefillin leggen, is toen opgezet. En dit is de zin die de Rebbe toen ook heeft aangehaald. Het staat letterlijk, zo staat geschreven in de Torah. Ontzag. De volkeren om ons heen zullen ontzag voor ons hebben. Natuurlijk bedoelen we met het uitvoeren van de mitzvot enzovoort in het algemeen, maar er wordt één mitzwa, wordt specifiek genoemd. Dat is tefillin Shabarosh. En daar is uiteraard gekoppeld het totale pakket van tefillin. En dat is toen begonnen. En gelukkig weten we natuurlijk dat de afloop een geweldige was. Hoe dat op wonderbaarlijke manier in 6 dagen voorbij was en alles wat dat met zich heeft meegebracht. Maar dus dat deze pasuk, Tfilin Shebarosh, Yarumi Mekka, dat dat ook in de praktijk, zeg maar, op die manier is toen is toegepast. Dan komen we bij de volgende punt van de Mishnah, en daar spraken we over dat ballingschap een gevolg kan zijn van het niet naleven van de regels van Shemitah. Van het niet naleven van de regels van het 7e jaar. Dat het veld moet braak liggen, er zal niet op het veld gewerkt worden. Ook de eigenaar zou voor zichzelf, Halacha schrijft daar exacte regels voor, maar dat wil zeggen alleen datgene wat voor zichzelf nodig is om te eten, mag hij of zij nemen. En voor de rest hoort men dat achter te laten voor degene die wil. Zijn er misschien ideeën van wat het verband kan zijn? Kijk, er staat niet op alle 613 mitzvot, ge en verboden, dat als men in overtreding gaat, dat het gevolg is galut, dat men uit het land wordt verbannen. Nou, die eerste drie hebben uitgebreid bij stilgestaan, maar we hebben nog een vierde. Het braak laten liggen van het land, als men daar in overtreding gaat, kan het gevolg zijn dat men dus in galut zou moeten gaan. Is er iemand die misschien een idee heeft wat het verband zou kunnen zijn tussen deze overtreding, of deze mitzwa, het niet uitvoeren van deze mitzwa, en galut? Mag ik een poging wagen? Jazeker. Het is sowieso heel goed om de grond te laten rusten, dat God bij kan komen. Want dan brengt hij ook veel meer
oogst op de latere jaren. En blijkbaar heeft men destijds water gebruikt waar toch een bepaalde zoutgehalte in zat. En dat had een jaar bij de 7 jaar tijd nodig om zeg maar weer te ontdoen van zout. Dan kon het later zeg maar weer herstellen. En dat was om de 7 jaar. Oké, ik hoor wat je zegt. Interessante redenering. Ik kan dat niet bevestigen of tegenspreken. Dat weet ik niet. Het is interessant. Maar dan hebben we nog niet een antwoord op de vraag waarom het gevolg van het niet naleven dan ballingschap zou zijn. Omdat er dan armoe kan zijn, want anders is de oogst minder. Als je doordraaft het 7 jaar geen rust zou geven, zou dat consequentie hebben voor de oogst. Waarbij je dan... Oké, dus jij bedoelt te zeggen, het gevolg is ja, dat de mensen daar niet zullen blijven wonen, want er is gewoon geen geld meer. Want de oogst gaat niet meer goed, nou, dan gaan ze het ergens anders opzoeken. Ja, dan moet je weer nieuw grond zoeken. Oké, dus het is meer eigenlijk een ballingschap die iemand zichzelf als het ware oplegt of besluit, ik ga verhuizen. Nou, interessante gedachte. Ik heb deze niet gezien, maar ik vind het leuke invulling. Zijn er nog anderen die een idee willen geven? Ja, ik heb een ander idee. Even een schermpje tevoren halen, want dan kan ik iedereen tegelijk zien. Dat ik even kan zien. Ja, ga je gang. Als je niet goed zorgt voor je zaken, dan moet je vertrekken. Dan is de consequentie van, je hebt niet goed voor dat land gezorgd. Dan ga je maar ergens anders naartoe. Oké, ik vind het wel leuk, ook leuk hoe u dat zegt. Dan moet je vertrekken. Ja. maar oké, het is een hele mooie. En dit is eigenlijk ook waar ik naartoe op zoek was. Want God zegt, Kili ha'aretz, het land is van mij. Natuurlijk is de hele wereld van de schepper. Maar toch zegt God dat in het bijzonder over het land Eretz Israël. Zegt hij, dit is Kili ha'aretz. En er zijn dus regels. En er zijn natuurlijk, zoals we eerder hebben uitgelegd, regels die het algemeen met de heiligheid van het land enzovoort enzovoort. Maar nu hebben we het over letterlijk het land, ha'aretz, dus dat land wat God zegt van mij is. En er zijn regels om daaraan te voldoen. Dus als het ware, ja, als het eigendom van God, dan moeten we de huur betalen. En dan betalen we die huur niet in de vorm van geld schenken, geld geven aan God. Maar dat is door het naleven van de regels. Dat is als het ware betalen van de huur. En als we dat dan niet naleven, dan is het gevolg dat we daar geen plek hebben als het ware. Misschien dat in 2020 anders ligt. Want tegenwoordig heb je huurbescherming. En ook als iemand onterecht geen huur betaalt, dan mag je toch iemand er niet uitgooien. Ik ken al die regels niet. Dus misschien dat wat ingewikkelder ligt vandaag. Dat is even als een grapje tussendoor. Maar dat is dus in eerste instantie de uitleg die gegeven wordt over het verband tussen de twee. Even kijken. Maar misschien kan je ook parallel trekken. Gaat zo gaan? Met de zevende dag, Shabbat, rust geven aan alles. En niet verstoren, schepping niet meer bemoeien met schepping, niet verstoren. Gewoon even een stapje terugnemen en alles in rust laten. Oké, dus dit zou dus betekenen, zegt u, het verstoren van de schepping, het systeem van de schepping. Mm-hmm. Als we het systeem van de schepping verstoren, dat we dan daar ook niet kunnen verblijven. Oké, misschien. Ook een interessante invulling. En ook nog twee parallellen misschien uit ons dagelijkse leven. Als iemand blijft dingen naar binnen halen, boeken, spullen, en dan op een bepaald moment wordt de huis helemaal vol. En dan is het misschien goed om alles loslaten voor anderen en dan weer opnieuw beginnen. En dezelfde met ons lichaam. Is goed om rust te geven af en toe. Totale rust. En, want ja, onze cellen, een bepaalde hele belang, ik vergeet welke systeem, 1 keer per 7 jaar, een van onze systemen, zijn verschillende natuurlijk. Ene celletjes veranderen heel snel en vernieuwen heel snel, maar er is een belangrijk systeem die 1 keer per 7 jaar ver... Oké, ik hoor wat u zegt. Er zit zeker heel... Dat er een systeem is en dat te veel verzamelen zonder ook rust geven. Dat zijn allemaal dingen die zeker ook vanuit Joodse gedachten en zeker het Shemitah-idee zit daar duidelijk in van 6 jaar en 1. Alleen... daar zit zeker een verband met de Shemitah. Of dat dan ook dat de reden zou zijn waarom...
dat ook dan letterlijk aan Galut verbonden is, dat is nog wat anders, dat weet ik niet. Maar goed, laten we het voor nu houden bij de basisuitleg die gegeven is, letterlijk dat het God zegt, het land is van mij. En daar zijn regels voor, de huur als het ware, die betaald moet worden. En als we daar niet aan voldoen, dat het gevolg kan zijn dat we daar ook niet kunnen verblijven. Ik wil nog een laatste punt als het gaat over Shmita toevoegen. Als je op de klok kijkt, denk ik dat we daarmee dan voor vanavond zullen beëindigen. En dat is niet zozeer het verband met de galoet, met ballingschap, maar gewoon Shmita in het algemeen, wat dus nu ook even in de discussie al ter sprake kwam. En het verband wordt gebracht met Shabbat, 6 dagen, en dan een 7e dag, 6 jaar en een 7e jaar. En ook letterlijk weten, we hebben daar dacht ik ook vorige week ook al in een ander verband bij stilgestaan, dat dat 7e jaar extra tijd is om zich bezig te kunnen houden met meer rust voor zichzelf. Dat wil zeggen diepgang, leren enzovoort enzovoort. Maar er is ook een ander punt. En ik breng hier een verklaring van Rav Tversky. En die zegt dat er is iets heel essentieels in Shmita. En hij brengt het verband met manna in de woestijn. Er staat geschreven dat lo nitna Torah ela le'ochlei haman. De Torah is alleen gegeven aan degene die manna gegeten hebben. Dat zegt dus dat het een soort vereiste was dat je manna eet om de Torah in ontvangst te kunnen nemen. Wat is het verband? Wat is nou het bijzondere aan het manna dat het nodig is om manna te eten en dan de Torah in ontvangst te kunnen nemen? En wat Rav Tversky uitlegt, is dat het manna bracht iets heel belangrijks met zich mee. Manna was namelijk het vertrouwen dat we voldoende krijgen voor wat we nodig hebben. Het was zo dat manna was altijd exact. Allereerst het vertrouwen dat men neemt vandaag, maar laat niets over voor morgen. En het vertrouwen hebben dat er morgen opnieuw komt. Verder was het zo dat als mensen meer verzamelden dan ze nodig hadden, dat wanneer ze dan bij een tent kwamen, dat de maat, de hoeveelheid was, de hoeveelheid zoals beschreven was, en het extra wat ze hadden verzameld, dat bleef niet. Dat was weg. En als mensen voor welke reden ook minder hadden verzameld dan ze nodig hadden, en dan kwamen ze bij hun tent, dan bleek het meer te zijn. Dan bleek het de exacte hoeveelheid te zijn. Dat wil zeggen, kijk, van nature is de mens neemt voor zich, voelt dat hij zij nodig heeft. Interessant, Rav Tversky schrijft dat, je kan dat ook zien in de geboorte. Als een kindje geboren wordt, dan zijn die vuistjes zo, dicht. Als het ware, pakt het voor zichzelf. En als de mens komt te overlijden, is het open. Dus vanaf het begin is men bezig met nemen. Voor zichzelf. Maar de kunst is om te leren, om los te laten, om te vertrouwen dat niet alles voor zichzelf moet zijn. Of dat wil zeggen dat datgene wat voor mij nodig is, dat komt. Natuurlijk moet ik me ervoor inzetten, moet ik werken. Maar ik zal uiteindelijk krijgen dat wat ik nodig heb. En als God voor mij een bepaald maximum heeft bepaald, van hoeveel extra energie ik er ook in zal steken, dan zal dat niet gebeuren. Zal ik dat niet ontvangen. En als God voor mij meer heeft bepaald dan ik zelf door mijn gewone werk of inspanningen kan bereiken, dan komt er op een andere manier opeens, zal toch dat extra zal binnenkomen. Dat wil zeggen dat manna was het vertrouwen dat we ontvangen datgene wat we nodig hebben. En dat wil dus zeggen, en dat wordt gezien als nodig om de Torah in ontvangst te kunnen nemen. Omdat de Torah legt zo ontzettend de nadruk dat we niet moeten denken van extra, extra voor onszelf. Als we denken aan gewoon praktisch mitzvot, dus het gevoel van of hebzucht om te willen, om meer en meer te willen, dat is haaks op Torah denken. Praktisch. Er zijn heel veel ge- en verboden
hebben daar direct of indirect mee te maken. Niet stelen, niet liegen, niet bedriegen, geen valse eed afleggen. Dat zijn allemaal dingen die vaak in het waarom zou iemand een van deze dingen doen? Omdat hij meer wil. Onterecht. Of de positieve mitzvot. Het geven van tzedaka. Het geven van de maasar, de tiende waar we deze mishnayot bij stilstaan. Dat zijn allemaal mitzvot die in die gedachten zijn van we hebben een taak, we zijn er, maar het is niet om te nemen. Dat is niet wat ons doel is. En we zullen krijgen wat we nodig hebben. Nou, daar komt hij. En dan heb ik het. En dan moet ik afstaan. Tzedaka bijvoorbeeld. Dus het wordt minder dan ik had. Dat manna brengt dat vertrouwen, dat geloof met zich mee, dat uiteindelijk wat ik nodig heb, zal God mij geven. Goed, wat is het verband met Shemitah? Bij Shemitah speelt precies hetzelfde. Bij Shemitah is het niet alleen de eigenaar van het land die op de proef gesteld wordt, dan staan we niet altijd bij stil. Het zijn ook de armen die op de proef gesteld worden. De armen kunnen dan wel vrij nemen, maar die maken zich misschien wel zorgen, maken zich terecht zorgen. En volgend jaar dan? Iedereen, het hele land ligt stil. De landbouw ligt stil. Nou, economische crisis. Volgend jaar is er veel minder inkomen bij die rijke mensen. Niet per se de rijken, maar degene die een veld hebben. Dus voor ons is er volgend jaar ook minder te krijgen vanuit Daka, vanuit andere fondsen. Dus het is eigenlijk het hele geheel. De rijken, de armen, iedereen, alle inwoners, worden daarmee met Shemitah geconfronteerd. En dat is dus dat is een heel belangrijk iets wat Shemitah dus één keer in de zeven jaar met zich meebrengt. Een soort reset, kan je zeggen, van opnieuw terug daarbij stilstaan. En dat beseft, net zoals het manna, zo ook het Shemitah, dat datgene wat voor ons bepaald is door Hashem, uiteindelijk datgene zullen we krijgen. En kunnen daar uiteraard over uitbreiden. Vond ook in het vervolg van deze mishnah nog op een ander onderwerp terug. Maar als ik zo op de... Moet mijn telefoon het wel doen, mijn tijd? Nou, de telefoon staat uit inmiddels. Kijken. Ja, we zijn inmiddels 9 uur geweest. Dan ga ik jullie allen danken voor jullie aandacht. Als er nog vragen zijn, zijn deze nu welkom. Eén ogenblikje.